Ik heb hier een kerststad. Die heb ik gemaakt. Dat doe ik al jaren eigenlijk. En ik spaar steeds weer dingen erbij. En ieder jaar weer anders. Dit is mijn afdeling. En daar begin ik zo ongeveer half oktober begin ik met de boel van de schuurzolder afhalen. Ik heb alles op de schuurzolder liggen. En daarna dan ga ik gewoon aan de gang. Ja. Ik maak geen plan. Ik doe gewoon wat ik denk van dat is leuk. Op gevoel? Op gevoel, ja. Er gaat heel veel tijd in zitten. Maar het zijn vaak maar uurtjes, want dan ben je alweer uitgedacht. Ja? Ja. Komt er zoveel denkwerk bij kijken? Ja, want je wil iedere keer toch iets anders maken. En niet ieder jaar hetzelfde. Dus ja, en hoe zet je het neer is toch ook wel, vind ik voor mezelf heel belangrijk. Deze kerstboom, die heb ik ooit, ik had geld gekregen van mijn moeder. En die heb ik toen gekocht. Mijn moeder leeft niet meer, dus dat heeft gewoon een speciale betekenis voor mij. Ja. Nou ja, het ziekenhuis moest dit jaar er ook bij, want we hebben alle twee in het ziekenhuis gelegen. Dus het ziekenhuis moest erbij. Het bruidspaar, even kijken, staat hier. Wij zijn zelf in december getrouwd. Dat zijn allemaal van die dingen, ja, waar je ook een stukje van jezelf eigenlijk in ligt. Dus je leven wordt ook een beetje uitgebeeld? Ja, voor mezelf dan, hè. Ja. Want niet iedereen weet bepaalde dingen, maar die dan voor mijzelf wel een bepaalde betekenis hebben. Wat is nou het mooie hieraan? Gewoon het licht. Ja? Ja, het licht. Dat je met licht zoveel kunt doen. Dat is het mooie eraan. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Every day, I let my little light shine. We kwamen toevallig hier langs en dachten van, dit moeten we dus even op de plaat vastleggen. Ja, toch? Ja, het ziet er wel schitterend uit hoor. Ja. Prachtig. Wat een werk trouwens, hè? Wat een werk. Ja. Geweldig. Heel mooi. Het is wel een beetje veel, hè? Ja. Ja, ach. Ja. Maar goed, dat heb je als je ieder jaar wat bijkoopt en je wil eigenlijk niks weglaten. Dus je gaat er dus ook steeds meer neerzetten. Mooiste tijd van het jaar? Eigenlijk wel, ja. Ja. Met stress, maar toch mooi. Ja, stress? Heeft u stress van zo'n tafel? Nou, ik denk het wel, ja. Ja? Ja, toch wel. Je wilt toch op een gegeven moment wil je het af hebben, maar je wil het ook naar je zin hebben. Ja. Ja. Het is goed, maar je wil er echt iets moois van maken. En dus nou is genieten. Ja. Heerlijk. Tot 6 januari. Ja, en dan? Ook Een andere stress. Maar worden jullie er ook gelukkiger van? Ja, vind ik wel eigenlijk, hè, Ja. deze tijd. Ja, Als dan alles weer ophangt en alles brandt en blijft branden, want dat wil ook nog wel eens een probleem zijn. Ja, dan is dat toch wel, ja, dan genieten we daar wel van. Echt wel. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Every day, I let my little light shine. Doe je? Ja, goeiedag. De mobiele route. Wat ben je aan het doen? Nou, ik ben met vogelhokjes en ik ben met voedersteenders bezig. Voor de jeugd, voor Wild Zeven. Dat is een groep jeugd die gaat dus de vraat in, tot het zomer. En daar in Kraterwieken en zo. Dus wat hoesjes op te knappen, of een squaltje, of wat trainers en neem maar op. En je zorgt er heel gruttig bij. Ja, nou, omdat je zelf ook mij was had 5 keer, dus dan weet je wat het is. He, om daar iets te doen van mensen die het volle minder hebben. Dus je bent wel eens gauw eens in Boeteland om daar iets deel te zetten? Nee, ik heb 5 keer mij was, ja, voor Wild Zevens. En nou, dat had me, ja, dat deed wel een indruk achter. Ja. Wat voor indruk? Nou, ze volle jerm hoe dat er is. He, terwijl het ook een
andere kant een deel van het land heel rijk is. En in de slappe weekenden is het al de schrijnst. Welk land hebben we het dan ook? Ik ga in Dominicaanse West en in Hongarije en Oekraïne. Maar dan ben ik gewoon, ja, die gaan naar Ecuador en neem maar op, al die landen, Mexico en zo. Dus, maar voor de jeugd, zoals ik zei, het is heel belangrijk. Ze leren direct iets zien dat het ik oorswerken kan. He? En om je daarvoor in te zetten, ja, vind ik wel belangrijk. Ja. Dus vandaar.